Hey Ton. Ja, goeiedag Willem, dit is weer zoiets woensdagavond, Café de Pauw. Ja, de lampjes branden weer. Hè? Ja, wat gaan we doen? Ja, we gaan vandaag weer leuke gasten ontvangen. We hebben namelijk, we gaan het hebben over de Internationale Vrouwendag op 8 maart binnenkort. Ja, dan brengen we de burgemeester van Bezel in het spel en dan krijgen we dus een heel mooi gesprek. Dat is ook een vrouw. Dat is ook een vrouw. Maar we hebben nog een man erbij. Fons Mulders. Ja, die hoort erbij voor de rechtschaap. Dat is de dame. Van harte welkom en fijn dat je kijkt naar een ganse nieuwe aflevering van het programma Aan de Ton. Het programma waar we iedere week weer leuke gasten ontvangen uit de regio natuurlijk. En straks ook weer onze vaste gast. Dat is Fons Mulders, advocaat aan de Ton. Ton, ik ook weer fijn dat ik bio's weer samen aan de tafel zit ook, hè? Ja, we zitten toch altijd samen. Ja, hoor je nog altijd goed goed samen, hè? Ja, dat gaat goed. Ja, bijna 2 jaar geloof ik, ja. Wat is We zitten ook niet zoveel langer bijeen als 2 Ja, jaar. dat is ook wel waar, ja. Zullen we nou onze eerste gast gewoon voor vandaag? Ja, want er zit al gewoon tegenover. We gaan het hebben over beste lokale bestuurder categorie kleine gemeente 2014. En dat is geworden vorig jaar natuurlijk mevrouw Petra Dassen, burgemeester van Bezel. Ja, dat klopt. Ja? Ja, dat is een Allereerst- hele mond vol, hè? Ja, ik moet even spieken. Ja. Allereerst gefeliciteerd Dank u. en van harte welkom bij Jossie aan de Ton. Dankjewel. Het is trouwens de laatste tijd hebben we vaker burgemeesters hier aan de Ton. En ja, de vorige die hier wegging, die vond je het heel erg leuk. Dus ik hoop dat je Ja, maar dat was die van Remun. Ja. Die is van Bezel. Dat even die zaak goed gesteld. Ja, maar die van Bezel zal het ook. Ja, dat is ook wel weer... Maar niet de vrouw, de vorige burgemeester. heeft ze dus ook. Meneer Kamar. De vorige, Ja. de oude burgemeester, Ja. zeg maar, van Ja. een jaar. Zo had hij nog net op het nippertje, zeg maar. Dus En heb ze dan ook vond nog je leuk in de tand gevuld. Ja, maar dat heeft toch wel op een heel leuke manier gezet. Dus we hopen Ik dat zal we je dit- straks zeggen of ik het ook leuk gevonden heb. Oké, goed. Ik ben altijd heel erg nieuwsgierig altijd. En ik vraag meestal ook wel net, gaat die dingen, ik wil het niet zo heel standaard houden. Ik wil graag meer van u weten, dat de mensen ook van Bezel en hier in Remunje en omstreken, zeg maar, hoe we wonen, dat die iets meer van u weten hoe het je vandaan komt eigenlijk. Dat vind ik wel erg belangrijk. Ja, dat is een publiek geheim, hè? Dat Ja, is in daarom- Kerigro. Daarom, ja. Dat is een echt Kerigros meidje. Ja, Oké. dus daar ben ik ook Dat is stoot echt- op, zeggen ze Ja, wel. Hè? ja. En hier zeggen ze gruut op. Ja. Dus nee, daar ben ik geboren, is- 42 jaar geleden alweer. Oké, en dan zeg je ook opgegroeid? Ja, allemaal Ja, opgegroeid. Ik heb op een school gezeten die nimmer besteedt. Rolduc, Oké. gymnasium Rolduc. Daar heb ik een geweldige tijd gehad, wat ook heel leuk is. Ja. Heb je- Nu, naar aanleiding van die verkiezing, heb ik een oud leraar ook een brief gestuurd. Oké. En nu ben ik met hem in een soort e-mailcorrespondentie. Ontzettend leuk. Oké, maar dan vraag ik me direct af, heb je iets met religie dan ook? Ik heb met religie, ik heb er nou ook een aantal banen gehad die op het snijvlak van geloof en samenleving zoten. Oké, ja. Hè, dus het ging om een stukje de islam in de samenleving, wat nu ook weer heel erg prominent is. Ja, Dus daar heb ik ja, me een aantal jaren mee bezig gehouden. Het is maar een materie die me boeit. Ja. Ja. Want ik heb nog even in Aken geloof ik vertoefd. ook. Ik heb in Aken gestudeerd. Ja, ik was begonnen met de wieg en toen ik heb een heel stuk overgeslagen, maar... Maakt niet goed, Ja. we hebben ook niet zo heel lang tijd. Nee, maar ik heb in Aken gestudeerd. Een geweldige studentenstad, echt 40.000 studenten. Ja. En ik heb daarna ook door nog promotieonderzoek gedaan. Dus ik ben zowaar gepromoveerd in Aken en dat was een lijdensweg. Oké. Maar ook een lijdensweg waar ik nu wel heel trots op ben. Ja. Oké, Ja. waarom naar Aken? Wordt het Ja, logische stap, zeg maar? Nou ja, kijk, Rolduc is een hele Ja. beschermde omgeving Ja. en Aken loog gewoon dichtbij, zodat Ja. ze de wereld kost verkennen in een Ja. beetje zekerheid, laat ik Ja. het zo zeggen. En gaandeweg werd die wereld wel groter en dat is ook goed. Ja, en daarna, wat heb je daarna? Want ik wil Daarna het, ben ik gaan werken bij een stichting, een Radboudstichting heet dat nu Stichting Thomas More. En die houdt zich bezig met onderwijs op het gebied van filosofie, ethiek en levensbeschouwing. Oké. Ja. En dan ineens kun je met het burgemeesterschap van Bezel op Ja. het paard, zeg maar. Ja. Ook, hè? Dat zeg je natuurlijk, denk ik, met heel veel passie en plezier, denk ik ook. Hè? Want anders wordt ze niet verkozen tot, ik zeg het nog even, beste lokale bestuurder categorie kleine gemeente. Hè? Het is een prachtig vak, wil Ja. ik dat zeggen. Hè? Omdat ze,
iemand zei het laatst zo treffend, toen is eigenlijk het gezicht van de overheid voor de mensen. En dat betekent dat ze heel veel kennis doen, heel veel kleine dingetjes. Als ik met de honden wandel en ik spreek iemand aan of iemand spreekt mij aan, dan kent ze al gedaan, bij wijze van spreken. Ja, zeg je zo'n burgemeester ook weer met hundje door de... Ja, ik heb 2 grote hunden, dus ik ben regelmatig onderweg. Dus, of de hund met mij, dat is een beetje discussie, maar... Die beschermen ook. Ja, die beschermen mij, ja. Dat sowieso heel veel onderweg is, want iedereen die bij jullie in de gemeente 50 jaar getrouwd is, die gaat je bezoeken. Ja, ik gewoon heel veel huisbezoeken. En waarom? Omdat ik dat ook belangrijk vind om die nabijheid uit te stralen. En ik heb er ook plezier van. En bovendien hoor ik ook heel veel van de mensen wat ze bezighouden. Okay. Dus niet zozeer in het gemeentehuis, maar echt op straat, in de samenleving. En dat is het mooie van dat vak. Ik ben 49 jaar getrouwd, ik geloof dat ik naar Bezel verhoes. Ja. En dan moest ze en verhoezen en nog een jaar volhouden. Hè? Ja. Daar hebben ze het getroffen geloof ik. Nou ja, kom maar. Ja, maar het is niet voor niks dat je dat prijs hebt gekregen. Ik wil toch nog heel even... Wat is dat nou eigenlijk voor een prijs? Je hebt hem nu, hè? Ja, is het ook een iets tastbaars? Nee. Maar dan zou je het helemaal bij u gaan. Nee, het is vooral een erkenning met een mooie bos bloemen en een workshop voor het hele college over een bepaalde materie. Maar het was nu voor de eerste keer, als ik het goed begrepen heb, dat ze ook voor een andere categorie. Normaal is het alleen de beste bestuurder van Nederland. Dat was Abu Talib. Ja, klopt. En dan hebben ze gezegd van, bestuurders van kleinere gemeentes, die komen natuurlijk nooit zo in het voetlicht als die grote jongens. En daarom hebben ze een andere categorie aan toegevoegd. De tweede categorie is zelfs de beste nieuwkomer was er nog. En de beste bestuurder van een kleine gemeente. Daarmee willen ze ook, het bestuur in een kleine gemeente het natuurlijk ook gewoon, wat heet kleine gemeentes, tot 30.000 inwoners. Hè? Dus het zijn nogal... dat kan ook van alles. Daar is heel veel aan de hand. We hebben net zo goed de nieuwe taken van de Rijksoverheid gekregen. En wat dat betreft is er ook elke dag heel veel werk te verzetten. Ja, er gebeuren kleine dingen en grote dingen. Ja. Ook in Reuver gebeuren dingen die in andere steden ook gebeuren. En we leven niet op een eiland. Dus er is een enorme dynamiek in zo'n lokale samenleving. Wat ik mooi vind van een kleinere gemeente, en wat ik ook merk, is dat ze echt ook tussen de mensen kunnen staan. Hè. Je hebt tijd, ruimte om die nabijheid uit te stralen. Dat zal een collega van u in een grotere gemeente iets minder is lastiger. Als ze in Venlo of kent niet alle 50-jarige huwelijken gaan bezoeken. Dat gaat niet. Ik denk niet dat burgemeester Abu Talib met zijn hundje denk ik door Rotterdam kunnen lopen. Of toch? Ik weet nog niet of een hundje heeft, maar hij zal ook wel door Rotterdam kunnen lopen. Misschien toch wel, hè? Misschien toch wel. Zeker. Het is op een andere manier. Ik denk dat iedereen ook een nabijheid uitstraalt. Het is anders, het is daarmee niet beter of slechter. Ik zeg wie ik het invul en ik heb er ook veel plezier aan. En dat merken de mensen ook en dan krijg je ook een wederkerigheid. Als iemand mij op Facebook of Twitter benadert, dan krijg je ook antwoord. Ik vind dat zelf heel prettig. Het kan ook wel eens een keer soms wel eens een keer moeilijk zijn. Natuurlijk, maar dan moest ook, kijk, er werd ook wel eens gescholden op Facebook en dan kon ik daar ook zeggen ook van mensen kijk eens naar die andere kant van het verhaal. Het is niet altijd, je moest wel eerlijk blijven en dat vind ik ook heel belangrijk. Dus, integer, hè? Je moest zichzelf blijven, je moest niks anders voor doen, je moest doen wie ze is. Ik wil even vragen van u, hoe zich hierop getoetst geworden met deze? Die verkiezing is, er is een enquête gestuurd naar alle bestuurders in Nederland en die hebben collega's kunnen voordragen. En die kosten een aantal competenties aanstreken, communicatief, sociaal, et cetera, en deskundig. En daar kosten zich een score opgeven. Dus eigenlijk is die uitverkiezing is eigenlijk door de collega's gedaan. En dat maakt het natuurlijk nog mooier en nog waardevoller. Dat niet het was dus niet alleen maar een select groepje mensen, maar heel veel bestuurders mee gerum hebben dat kennelijk. In hetzelfde vak, zeg maar. Exact. En dat voelt ook wel heel mooi, zeg maar. Nu wil ik nog wel van alles vragen over die prijs en dat soort dingen, maar ik wil eigenlijk een volgende vraag aan u stellen. Dat is misschien wel wat veel mensen eigenlijk helemaal niet weten. Wie wordt eigenlijk burgemeester? Je moet gewoon solliciteren, net zoals iedere andere baan. Als ik denk van die gemeente, dat is het voor mij is heel belangrijk. Hè? Nee. Maar zeker. Iedereen kan burgemeester worden. Moet ik tegen natuurlijk wel nu een paar vragen gaan stellen. Hè? Maar in theorie, je kunt solliciteren. Ik was van tevoren ook geen raadslid geweest en ook geen wethouder. Dus dat is best wel bijzonder, maar dat is niet zo. Daar gaat het niet om. Het gaat erom wat voor mens bent je. En wie steeds in het leven. En
dat kan best zijn dat potje op dat moment op dat dekseltje past. Hè? En je moet een goed gevoel hebben bij een gemeente, dat is heel belangrijk. Ja. Is er helemaal geen opleiding voor burgemeester? Nee, als het wel 1 keer is geworden, dan is er wel een cursus met collega's, waar ze een aantal jaren met optreks, om met elkaar te leren. Maar het is vooral, je moet een beetje verstand hebben, je moet goed kunnen nadenken. Er zijn natuurlijk een aantal criteria. Maar het moet vooral passen. Ja, passen. Trekt nu de gemeente Bezel meer naar Venlo toe? Of meer naar Vermeulen? Ja, die hangt er gewoon lekker tussen. Hè. De gemeente Bezel is echt zo'n scharnierpunt. Hè. Zeg maar bestuurlijk doen we heel veel met Noord-Limburg. Hè. We zijn de eerste gemeente van Noord-Limburg, zeg maar, in bestuurlijk. Maar op het gebied van toerisme bijvoorbeeld doen we heel veel met Remung en omstreken. Omdat er via de Maasplas nog veel meer raakvlak ligt. Dus we hinken een beetje op 2 benen. En dat is ook logisch, want een gemeente die zo centraal ligt, die moet niet met de rug naar een andere gemeente staan. Het is misschien een verbindingsgemeente ook, of niet? Wellicht. Of mocht dat ligt de verbinding? We liggen nog altijd tussen Remung en Venlo in. Hè. Dus, toch nog, ja, precies. Groene Hart. Ja, dat is toch geweldig, hè? Echt een drakengemeente ook, maar dat weet zich natuurlijk. Daar zit je natuurlijk ook trots op, dat soort dingen. Ja, dat is volgend jaar 2016. Daar spit zich Miguel Joren op. Gaat het draaksteken weer? De selecties, de eerste, de Sint-Joris is al uitgekozen en de andere mensen zijn zelfs cursus aan het volgen. Je volgt dat ook allemaal? Ja, dat vind ik spannend. Doe je zelf ook mee? Nee. Dat is van het dorp Bezel zelf. Dus dat moest je ook respecteren. Maar ik zal er wel echt er neer voor staan. Ik zal alles proberen mee te krijgen. Ja. Geïnteresseerd zijn in die burgers. Ja. Maar oprecht. En dich er ook toespeulen. Ik woon er ook. Met Leidenschaft. Dus af en toe heb ik nog zo'n Duits woord, daar kan ik ook niks aan doen. Ja, Leidenschaft. Is dat ook het advies een beetje voor alle andere burgemeesters? Maar iedere burgemeester heeft zijn kwaliteiten. Laten we dat even voorop stellen. Hè. Ik vind nog niet dat de een nu beter dan de ander. Ieder doet het werk in zijn context, op zijn manier. Je ook op zijn manier ook allerlei moeilijk. En ik kan van een aantal collega's ook heel veel leren. Van Peter Kamaert, daar heb ik met bewondering af en toe gezien wie die in een vergadering een zoom geeft aan een bepaald verhaal. Dan denk ik, verrekt, dat ken ik ook. Je moet leren. En dat in heel kort tijd, dat heb je misschien ook met je moet ook blijven leren. Dat is ook een belangrijke component. Het is wel een vak waar mensen zich vaak op een voetstuk plaatsen. Hè? Mensen kijken tegen je op en dan is het gevaarlijk. Je moet altijd met zichzelf 's avonds reflecteren van. Je moet ook open blijven staan. Niet denken, ik doe het goed. Je moet altijd denken, doe ik het wel goed. En vraag ook aan die collega's, aan de ambtenaren, wat ze van die vinden. En dat kan ook eens niet leuk zijn. Maar hol dat echt op, dat is heel belangrijk. Heb je trouwens ook al met de nieuwe burgemeester van Remung? Die heb ik ben op de receptie geweest, maar daar was het heel erg druk. Dus daar heb ik haar een handje geschud en heel veel succes gewenst. Ik had nog een mooi boek gevonden van de geschiedenis van Philips in Remung. Dat was een boek van die zin een aantal jaar geleden pas gesloten. Toevallig hebben we die mensen die dat boek gemaakt hebben hier aan de ton gehad. Dat boek heb ik voor haar gekocht. Ik denk dat is een mooi boek voor de nieuwe burgemeester. Een van de allereerste gasten hier. Ik vond het een mooi historisch boek van Roermond, omdat je denkt, als burgemeester moest ze weten wat de geschiedenis, wat het DNA van die... En ik hoop, ik zit nu vredig voor de eerste keer in een vergadering, want dan hebben we een veiligheidsregio en daar is hij ook. Je komt vaker bij elkaar. We komen sowieso vaker bij elkaar binnen de veiligheidsregio, want Remung en Bezel zitten allebei bij de veiligheidsregio Limburg-Noord. En daarna ontmoeten we ons ook op andere momenten natuurlijk best wel vaak. Kost er nog heel lang met elkaar? Ja, ik heb ook het gevoel dat we net pas begonnen zijn. We komen net op kant. Ja, precies. We kunnen weer aan. Maar ik wil er nog even... Daarnet zei je dat van volgend jaar wordt het met draaks... 2016 in de zomervakantie. Je hebt nu dat prijs gekregen, dus er zullen natuurlijk ook wel kapers op de kust zijn die natuurlijk die burgemeester Petra Dassen van Bezel, die zouden we weer ook wel graag willen hebben. Want je hebt natuurlijk nu een ontzettend mooi visitekaartje. Zit het er niet in dat je misschien toch eerst wel eens een opstapje gaat maken? Misschien naar een andere gemeente of zo? Ik zit nu in Bezel en ik heb echt gezegd dat draagsteken, dat wil ik sowieso meemaken. En ik heb het goed in mijn zin en dat koester ik ook. Ik vind het ook heel belangrijk dat ik me goed voel, dat de gemeente zich goed voelt. En ik heb wat dat betreft nog geen plannen. Dus er zijn allerlei mensen die er wild over speculeren, maar ik zit lekker. Ik zit hier lekker in de ston en ik zit ook lekker in Bezel, dus er is nog veel werk te doen. Het wordt kort, maar krachtig, maar vond je het wel leuk om even ik moet zeggen, mijn collega Peter Kamara wel gelijk. Ja, dus je komt nog een keer terug? Als je me uitnodigt, dan kom ik zeker nog een keer terug. Ton, heb je nog een vraag? Nee, ja? Oké. Geen geheimen meer. Dan zeg ik nog één keer.
Beste lokale bestuurder categorie kleine gemeente 2014. Burgemeester Petra Dassen Housen, zeg ik het, hè? Ja, met de achternaam. Moet het erbij of niet? Nou, nee, maar soms vind ik het wel eens prettig. Maar, Oké, dankjewel voor de komst, Joost. Ja? Kijk gedaan. Succes. Zo, en nu gaan we hier langzaam gauw even naar de reclame. Even het boodschappen doen, zodat we ook op de bankrekening krijgen. Dan kunnen we allemaal zo'n mooie gasten hoe het nu. Ik zal zeggen, tot dan.